station aan. Zwerre wat mij die roesbak aan de hand. Voor challenge die mij witte breek. En mijn stekkers die bungelt door de dijk. Maar dat is voor mij geen frustratie, maar het juiste erg voor in zo'n situatie. Zie je het net bij dure apparaten, maar ik was het wel weer op met mijn draaien maten. En dan in de tijd rechts en WD-40. Een beetje roehouwer, begreep wel waarom. De tijd rechts en WD-40 van de AC Dion. Hadden het kind, ze had het mat. Dan moet het maar, ze had het kind. Ze had het mat, kind bij mij haast nooit. Ze had het kind, is mij al gauw niet zeggen. Maar ik ben die gast die het moeilijk doet. Ik plank wat om in het orde wordt. En krijg ik mijn leur, dan has ze mij in de gaten. Dan was ik dat erop, maar niet rijden maten. En dan ben de tijd en WD-40. Een beetje roehouwer, begreep wel waarom. De tijd en WD-40 van de AC Dion. De tijd, griezel zwart, tijreps. Vooruit het goed vers mat. Een WD-40, dat is de shit. Vooruit het krek wat stroever get. De tape. Vooruit mijn bier zit de bladen, tijreps.